De regering begrijpt dat vanwege de economische herstelmaatregelen en beheersing van de financiële crisis ook op de veiligheidsbonden een druk zit. Volgens president Chandrika Prasad Santokhi wil de regering ook luisteren naar de issues en voorstellen van deze organisaties. De bonden hebben tijdens een gisteren gehouden ALV besloten het werk neer te leggen waarop zij voor overleg door het staatshoofd werden ontvangen. President Santokhi vindt het goed om in overleg te blijven, maar ook noodzakelijk om de veiligheid te garanderen. De wereld staat vandaag stil bij de Wereld Suicide Preventiedag. Jaarlijks wordt op deze dag extra aandacht gevraagd voor suïcide, zelfbeschadiging en voornamelijk de preventie hiervan. De focus is ook op het leed dat mensen ervaren als zij gedreven worden tot het maken van deze keuze. Door het bewustzijn onder de samenleving te verhogen en hen alternatieven aan te bieden om het leed te verlichten of te voorkomen, hopen mensen elkaar te ondersteunen waar dit het hardst nodig is. De Verenigde Arabische Emiraten schenkt in het kader van de bilaterale relatie 500 Korans aan Suriname. Deze zullen verder worden verdeeld onder diverse moslimorganisaties. De schenking is via de ambassade in Marokko tot stand gekomen. Het gaat om Korans in het Arabisch, Arabisch-Engels en Arabisch-Nederlands. De overhandigingsceremonie vond plaats op 7 september op het ministerie van Buitenlandse Zaken. Libië's minister Albert Ramdin is ingenomen met de schenking en wijst op het belang van goede relaties met het buitenland.